Al 12,5 jaar wordt door de vrijwilligers van Eetpunt Leunen gekookt. Ja, ik vind ze wel lekker. Hoeft denk niks meer bij. Nee, ze wil niks meer bij doen. Iedere maand bereiden ze een 3-gangen menu voor de gasten die al op tijd binnendruppelen. We hebben al gezeten, 35 haalden wij aan. Maar ja, soms zijn het er 36, net als vandaag. Ja, dan zeggen we toe, maar dat moet toch allemaal kunnen, ja. En met hoeveel mensen staan jullie in de keuken? Normaal gesproken met 10 personen, zeg maar ongeveer. 9 tot 10 personen. En we zijn ongeveer met 15 vrijwilligers. En dan heb je ook, als er iemand ziek is of als er iemand niet kan, dan kunnen we wat wisselen. Henny en ik gaan altijd op een maandag van tevoren, 10 dagen van tevoren bij elkaar zitten. En dan kijken we, ja, wat is het seizoen? Is het prei? Is het welke groente? Wat is actueel? En daarna maken we het menu naar. En passen natuurlijk ook weer bij de kleuren bij elkaar. Het vlees wat erbij past. Daar gaan we echt even voor zetten. Alles vers. We hebben nog nooit een pak of blik soep gekocht in de winkel. Het is altijd. En het vlees ook. En het toetje. Ze vinden het ook gelukkig altijd allemaal wel bijzonder en lekker. Vandaag hadden we echt soep gepland. Maar ja, nu wordt het heel mooi weer. Dus dat is wel een beetje... Maar het smaakt altijd, hè. Dus we gaan er gewoon lekker mee door. Als mensen lustig vinden het altijd prettig. Het menu wordt nooit van tevoren verteld. In het begin hebben we dat wel eens gevraagd. Maar dan zeiden ze altijd, laat het een verrassing zijn. Laat het een verrassing zijn. Nou, dan is het altijd een verrassing. Het eetpunt dat betekent dat we hier gezamenlijk bij elkaar komen, lekker eten. En dat is iedere keer is het weer een verrassing. Het is een verrassing wat er op de tafel komt. En het samen zien, het sociaal bij elkaar zien, dat betekent voor ons allemaal eigenlijk. De mensen kennen elkaar allemaal. Dus, en als ik zie hoe dat er toch telkens eigenlijk... We beginnen eigenlijk, zeggen we al, om 12 uur soep op te scheppen. Maar de mensen zitten om 11:30 zitten ze al aan de tafel. En dan even dat broodje maken. En ook nog een tijd dat ze nog gezellig samen zitten. En in de zondag wel mee. Hier staat een mooie grote bank. Dan kunnen de mensen nog buiten lekker op de bank zitten. En dan nog even samen met elkaar. Nou, buurtjaar. En deze editie was anders dan anders. Want voor de eerste keer werd er live muziek gemaakt door Roots en Roy. Wij komen hier muziek maken omdat wij graag voor mensen van senioren leeftijd spelen. Ook het repertoire is daar op aangepast. Wij zijn zeker bereid om vaker te spelen. We zijn allemaal tegen de pensioenleeftijd of gepensioneerd. Dus we krijgen wat meer tijd om te gaan spelen. Dus dat is ook wel leuk om te doen. Die mensen die hier werken, die vrijwilligers, nou, dat is werkelijk zo. Zoals samenwerking, iedereen weet wat ze moeten doen. De ene loopt door, de andere loopt door, maar ze lopen elkaar nooit onder de vuur. Ja, maar